Ja, doe maar. Hoi, ik ben de jury. En ik wil ook aangesproken worden als de jury. Er is een nieuwe dienst, de SVC Turnkey. En dat is pas goed nieuws. Right. En dan maken ze schoeninstallaties. Voor dat het groter mag zijn. Voor dat het speciaal mag zijn. En wind of water, dat maakt niet uit. Want die straffe gasten daar, die kunnen dat allemaal. En dat is pas goed nieuws. Right. Dus, heb jij een goede bewerming? Of heb jij heel veel water? Dat goed lekker warm moet zijn? Gewoon even bellen. Gewoon even bellen. Met een turnkey SVC. Hè du? Een turnkey SVC. Kut. Gast. Kut.